beetje. Ik ga heel even iets anders met jullie doen. We gaan even wat proberen. We gaan hem, wat we net een beetje hebben gedaan, gaan we draaien. Nee, is heel makkelijk. Nee, echt. Want deze pasjes die jullie net hebben gedaan, die komen allemaal terug. Dus wat je krijgt is als volgt. Je krijgt 1, 2, 3, 4, 5, 6 naar voren. En 1, 2, 3, 4, 5, 6. Die staptik is als volgt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dus je blijft gewoon in die staptik. Alleen op een gegeven moment draai je hartslag bij naar de linkerkant. Doe alleen die staptik. Ja, komt die en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zo voor 5, 6 draai je hartslag naar links. Yes, nog een keer. Staptik, die naar voren. En 1, 2, 3, 4 komt die 5, 6, basic, dubbel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 naar voren. En 1, 2, 3, 4, 5, 6 staptik. En 1, 2, 3, padslag. 5, 6, 7 dubbel. En 1, 2, 3, 4, 5, 6 naar voren. En 1, 2, 3, 4, 5, 6 stap, tik, tik en stap, tik, stap, padslag en stap, tik, dubbel en 1, 2, 3, 4, 5, 6 naar voren en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 1. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 1, 2, 3, 4, gaan wij nog